Het was mijn wens. Ja. Ja, hè? Ja. Bent u ook op de knieën gegaan? Ja. Ja. Ook dat nog. Ik ben 82. En Leni is 81. Ja, we moeten straks kleren gaan kopen. Dus ja, we moeten er netjes uitzien voor de grote dag, hè. Ja, mooi. Maar niet voor mij. En dit? Hij wil die kant op, want daar hangen de bloemenjurken. En ik wil geen bloemenjurk voor mijn moeder. Dan komt het eruit. Dat doen we niet. Nee, dat doen we niet. Ja, ik ben er nog niet uit. Klaar. Nou, kijk. Fokkel. Waar is uw man? Uw toekomstig man? Nou, die moet straks met het bruidspakket boven komen. Hij mocht me niet zien nog, maar ik moet nou mijn jurk aan gaan doen. Dus dat ga ik nou eerst even doen. Zo gebeurt. Hallo. Kijk eens wat ik voor je heb. Mooi. Ja. Zo. Hoe vind je mij? Ja, wat moet dat nog? Ik vind het hartstikke mooi. Dat is goed. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Ben je ook tevreden? Ik ben wel tevreden, ja. Dik tevreden. Het giet wel terug. Het gaat veel terug, ja. Ja. Ja hoor. Niet in het Fries, dan versta ik het niet, hè? Nee, baas. De rollen ben al verdeeld. De rollen zijn verdeeld, ja. Just you and me. You're my honey bee. Just you and me. You're the sugar in my tea. Just you and me. Dames, nog even over de jurk. Hoe zijn we eruit gekomen? We hebben naar het prijskaartje gekeken. Dat was het belangrijkste. Nee. We waren het er allemaal over eens dat dit de jurk zou worden. Ja. Ik zag wel een bloemetje. Ja, maar wel een gedekt bloemetje. Ja. Dat mocht wel. Ja. Ik In was van de jutezak werkt bloemetjes. het toch niet? En zij niet. Moeder straalt, Henk straalt. Kunnen wij ook stralen? Going to the chapel and we're gonna get married. Going to the chapel and we're gonna get married. Gee, I really love you and we're gonna get married. Dit is een heel bijzonder bruidsbeeld. Kom ik net altijd in. Nee, dit is het eerste dat ik, in deze leeftijd nog, dat ze dan trouwen. Welkom allemaal. Welkom ten eerste natuurlijk Henk en Siebrichtje. Kinderen, kleinkinderen, achterkleinkinderen. Het is vooral speciaal omdat mijn vader zijn geluk weer gevonden heeft. En dat maakt het voor mij speciaal. Ja, Ja, want hij straalt wel, hè? ja absoluut. Ja, het is te zien dat hij gelukkig is. Hendrike Stromp, neem je aan tot je wettige echtgenote Siebrichtje van Verduin en beloof je trouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan het huwelijk heeft verbonden. Wat is daarop je antwoord? Ja, dat wil ik. Siebrichtje Verduin, neem je aan tot je wettige echtgenoot Hendrike Stromp en beloof je trouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan het huwelijk heeft verbonden. Wat is daarop jouw antwoord? Dat vind ik ook. En dan mogen jullie elkaar mee feliciteren. Nou, voelt het al anders?
Wij willen u alle geluk en liefde toewensen namens de omroep. En nog een hele mooie dag. En heel erg bedankt. Ja, Het was heel gezellig met jullie. Ja, wij vonden het ook heel gezellig met u. Ja, toch? Nou, dat is Nou, mooi. daarom. Dat is mooi. Ja.